Wat staat er te gebeuren hier vanmorgen? Nou, we gaan dadelijk met z'n allen dansen, dus je mag zelf ook nog meedoen als je wilt. We zijn met de dansshow Basic Dance Studio zijn we hier om de opening te doen van de Nationale Sportweek. En als het goed is, gaat de wethouder dadelijk ook nog met ons mee dansen. Dus dat gaat ook met dansen? Dat gaat ook mee dansen, ja. Als je nog goed begrijpt, mocht er iedereen er mee doen? Iedereen mag er aan meedoen, ja. Jong, oud, alle papa's en mama's die komen kijken, de cameraman mag mee komen doen. Goedemorgen, we staan bij wethouder Eef. Wat is er allemaal aan de hand? Hier begint de Nationale Sportweek, althans in Roermond. En zo meteen bij de opening gaan we hier met het hele plein, alle mensen, jong en oud, gaan we hier dansen. Maar ik denk dat de jeugd wel het voorbeeld moet geven, dus ik laat me zo meteen verrassen. De Sportweek is iets van het NOC-NSF, om gewoon eens even dat accent te geven. Sport is leuk, sport is gezond, sporten geeft allerlei meerwaarde in de samenleving. Nou, en dan gaan we deze week ook met allerlei activiteiten organiseren hier in Roermond. Voor jong en oud, niet alleen de jeugd, maar ook de senioren worden allemaal gemotiveerd om mee te doen. En is het alleen in Roermond? Nee, dat is in 171 gemeentes in Nederland. Nogmaals, een landelijk initiatief, maar in Roermond hebben we dat al vorig jaar voor het eerst en dit jaar voor de tweede keer opgepakt. En je ziet dat het begint te leven in Roermond.